Op social media zijn de afgelopen periode verschillende klachten verschenen over het tanken bij pompstations. Autobestuurders beweerden dat nadat ze getankt hadden, de benzinemeter niet aangaf dat er benzine was bijgevuld. In dat kader hebben wij navraag gedaan bij de Surinaamse Service Stations Exploitantenbond SSEB. Volgens Sirojani Yanki, voorzitter van de SSEB, is het best mogelijk dat dit gebeurt. Maar het is moeilijk te achterhalen, vooral als de service station geen geautomatiseerd systeem heeft om na te gaan of een klant daadwerkelijk benadeeld is, zegt Yanki. Brandstof is duurder geworden. Men is gewend, denk ik, dat het een bepaald bedrag te tanken. Als je gewend bent 50 SAD te tanken en een liter is 6,30 of een paar centjes meer of minder, dan wordt het in de hoeveelheid van liters veel minder. Dus misschien kan dat een van de redenen zijn. Ik zeg niet dat het niet kan gebeuren dat u niet de brandstof de juiste hoeveelheid krijgt of het bedrag. Daarom moet u uw zaakjes wel goed controleren. De nieuwe pomp, als het goed is, zijn de pompen ook beveiligd. Dat het niet te lang, ik denk langer dan een paar seconden, 3 of 4 seconden, dan als die niet wordt gereset, gaan de pompen vastzitten. Dus dat is er door de maatschappij ook een veiligheid ingebouwd in de pompen. Dat men niet de pomp kan hangen en dan door kan tanken. Yanki zegt verder dat het de verantwoordelijkheid van zowel de pompbediende als dat van de autobestuurder is. Het beste is dat men meekijkt tijdens het tanken van benzine, zegt de voorzitter. Het beste is om uit te stappen, mee te kijken. Zo kunt u ook kijken als u het juiste product krijgt, want daar kan ook verkeerd getankt worden. U kunt ook meekijken als u het juiste bedrag krijgt. En ook dat uw tankdop erop vast is. Dus u kunt, het beste is om op uw zaakjes te letten, alert te zijn en ja, mee te controleren of mee te kijken. Kijkt u mee als de meter op 0,0 is. De pompen zijn geëikt als het goed is door eikwezen van het ministerie van Handel en Industrie. Dan moet er een stickertje op staan. Controleert u ook na tanken als u de juiste brandstof heeft gehad en ook de aangegeven bedrag, of het aangegeven bedrag heeft gehad. Dan is de transactie afgesloten. Bent u niet tevreden, blijft u met uw auto daar staan, haal een supervisor erbij, zodat zij ook kunnen controleren wat er is gebeurd. Als u wegrijdt, op het moment dat u wegrijdt, kunnen geen van partijen duidelijk aangeven of hard maken dat het inderdaad verkeerd is geweest. En dat was Sirojani Yanki, voorzitter van de Surinaamse Service Stations Exploitantenbond, SSEB. Ze sprak naar aanleiding van verschillende klachten over het tanken bij de pompstations.